Welkom in Nederland, grensovergang België met Nederland. Zo, we wachten op de betonnen route, absoluut van belang voor studenten, woon-werkverkeer, toerisme. De bosweg is er, het is wat slijkerig, het is een bosweg. Het gaat niet zo snel, het is niet zo eenvoudig. Het is daarom belangrijk dat de route komt zoals aan de andere kant. Het is 3 kilometer nog tot Hulst stad. Ik ga nu terug via Kapellebrug.